Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor biologische producten, voor de natuur en kruiden. En daar zijn aangeschoven en die ga ik graag aan u voorstellen. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Nicole van Akker van de Kerkhoven en ik ben geboren in De Groep. In Groene. Ah, West-Vlaanderen. West-Vlaanderen, inderdaad. En daar ben ik ook opgegroeid. En eigenlijk sinds mijn 30ste ben ik bij Gino terechtgekomen in het Hulsterse. Ja. Dus vandaar. Op Absdalen. Op Absdalen. Inderdaad. Stel je ook even voor. Ja, mijn naam is Gino van Akker. Ik kom van Absdalen. En ik ben getrouwd met Nicole. Ah, mooi. We hebben een biologisch fruitteeltbedrijf. Ja. En sinds een paar jaar hebben we er ook pompoenen bij. Daar heb ik hier al iets over uitgelegd een paar jaar geleden. Klopt, ja, samen met iemand uit IJsendijk. Klopt, ja. En sinds vorig jaar doen we er ook biologische bloemen bij. En daar gaan we straks even over vertellen. Ja. Want ik wil even terug naar 2012. Toen waren jullie finalist van de MVO-prijs Hulst 2012. Ja, klopt. Dat is maatschappelijk verantwoord ondernemen. Er is nou weer een ronde geweest en dat heeft dan een bedrijf uit Kapellebrug gewonnen. Maar jullie waren toen finalist. Ja, klopt. Want Nicole, jij had dan de Meigaard, was een zorgboerderij. Ja, ik had kun je toen dat even toelichten? Die zorgboerderij? Ik had toen kleinschalige opvang of dagelijkse activiteiten, zeg maar, met mensen uit de psychiatrie. Ah, ja. En sinds 2014 ben ik daar mee gestopt. Eigenlijk vanwege eigen gezondheidsredenen. Ah, ja. En ook omdat het kwam wel heel dichtbij, zeg maar. Dus, ja. En ook veel regeltjes waar je aan moest voldoen. Dat klopt. En dan, Maar waar je op overgeschakeld bent, daar zullen we het straks over hebben. Want jij hebt nog steeds de Rijngaard. Ja. En kun je even toelichten waarom dat je die MVO-prijs toen gekregen hebt? Nou, we waren toen eigenlijk vooruitstrevend op milieugebied, zeg maar. Hè. Ja. Want, geen bestrijdingsmiddelen, begrijp ik? Ja, biologisch boeren, zeg maar. Biologische boeren. Ja, goed, we zijn nog steeds de enige in Zeeuws-Vlaanderen die biologisch fruit teelt. Zeg maar. Dus appels en peren, dat heb je al genoemd. Ja. En toen heeft haar zaak gewonnen uit Koewacht. Ja, klopt. Ja. Ja, met een haarlengte voorsprong. Ja, geweldig hè. Ja. Mooi. Nicole, jij bent dus sinds 2014 bij een iets andere richting opgegaan. Ja. Kun je even uitleggen aan de kijkers wat je zo al gedaan hebt? In het begin heb ik natuurlijk gewerkt aan mijn gezondheid. Daar komt het op neer. En toen ben ik eigenlijk ook in aanrakingen gekomen met kruiden om te ondersteunen. En dat vond ik zo interessant dat ik eigenlijk daar meer van wilde weten. En toen ben ik dus daar opleidingen in gaan volgen. En als je nou een kijker vraagt van wat voor opleidingen zijn er nou en welke heb je gekozen en waarom? Ik heb toen gekozen voor de opleiding fytotherapie en aromatherapie. Dus echt met de kruiden en de essentiële oliën. En ik heb dat gevolgd bij de Europese Academie in Gent. En dat was eigenlijk, die stond heel goed aangeschreven. Vroeger zat het in de herboristenopleiding zat een stukje aromatherapie. En dat is er toen uitgehaald als een complete opleiding. Dus eigenlijk van een van de eerste lichting ben ik daar gaan volgen. En hoe lang duurt zo'n opleiding nou? Is dat een dagopleiding of een avondopleiding? Nee, er waren weken bij zeg maar, dat je 2 avonden gaat. En dat was ook af en toe een zaterdag een hele dag les. En hoeveel jaar heb je daar dan over gedaan? Dat was 1,5 jaar in totaal. En wat voor examen krijg je dan? Krijg je dan een schriftelijk examen of krijg je ook een mondeling examen? Je krijgt een schriftelijk examen eigenlijk om te zien wat je weet van inhoudstoffen van planten. Dus dat je al weet welke inhoudstof wat ongeveer als werking kan hebben. En daarnaast is het ook vooral casussen behandelen. Oh ja. Maar dan op papier, geen En waarom heb je dan specifiek voor kruiden gekozen? Had je dat vroeger al of ben je daar zo door iemand ingerold of vertel? Nou, ik was eigenlijk altijd als kind lag ik al aan de sleutkant. Al van alles te doen en ik ging ook vogelnestjes bouwen, dat hoefden de vogels dan niet meer te doen en zo. Okay. Dat soort dingen. Dus eigenlijk is de natuur of
de planten en het buiten zijn is wel eigenlijk de rode draad in mijn leven, zeg maar. En dat past precies natuurlijk in de meigaard, past precies in de Rijngaard. Ja, dat klopt. Want ik heb af en toe ook het genoegen om eens een keer langs te komen op de koffie en zo. Ja. Dus zo is het verder gekomen dat we in een voorgesprek, Gino, ja, sinds 2012, misschien allemaal iets te veel om op te noemen, maar een paar highlights eruit van de Rijngaard. Sindsdien, eigen afzet van appels en peren. Verpakking. Je hebt koeling, heb je... Ja, goed, dat was toen al natuurlijk. Toen al, maar, ja. Ja, dat is eigenlijk allemaal een beetje verbeterd. Je hebt ook een andere sorteermachine. Ja, ook ja. En een flowpack machine voor kleinverpakking. Oh ja. Ja, en sinds een paar jaar dan pompoenen erbij. Oh ja. Als uitbreiding. En sinds vorig jaar of 2 jaar geleden eigenlijk pioenrozen. Oh ja. Om eigenlijk in de zomer nog wat meer om handen te hebben. Oh ja. En hoeveel hectare pioenen heb je nou? Nou, 1/2 hectare. Dus, Ja, maar dat is behoorlijk wat, toch? Ja, zeker als je dat biologisch doet, want dan mag je natuurlijk geen onkruidbestrijding chemisch uitvoeren. Dus dat is allemaal handwerk. En, ja, dat heeft best wel wat... maar even over die pioenenteelt, hè? Dan heb je dat stekjes gedaan of zo? Hoe werkt dat? Pioenen, die plantjes als het ware, die kun je scheuren. Dus als je een oude plant hebt, die doe je uit de grond en die kun je dan 2 of 3 of 4 nieuwe kleine plantjes van maken. En bij voorkeur plant je die dan in het najaar, in september, oktober. En gaat dat op bedden of zo? Ja, op aardappelen planten we die. Oh, ja. Je hebt verschillende systemen, maar dat is en dan steek je gewoon in de grond en dan... Ja, die steek. Ja, en ik bedoel te zeggen... Dus, die plantje in de grond, ja. En dan vrees je ze op als het ware als aardappels. Dan aard je ze aan, op aardappelruggen zeg maar. Ja. En dan gaan ze dus groeien in het voorjaar. Ja. En wanneer ga je dan oogsten? Ja, na 2-3 jaar. Dus als ze goed groeien, dan kun je zeg maar het jaar erop. Dus het eerste jaar moet je er vanaf blijven, want dan moet die plant natuurlijk energie opdoen en groter worden. Het jaar erop, als het goed gaat, zeg maar, dan kun je er 1 of 2 stengels stelen van per vierkante meter afhalen. En het jaar erop zijn ze dan min of meer een volle productie. Dus na 3 jaar. Soms is het pas na 4 jaar of 5 jaar, maar goed. En hoe lang gaat zo'n teelt dan mee? Een beetje afhankelijk van de ziektedruk, maar normaal een jaar of 10. Oh. 15 misschien wel. Ja. En kun je dan weer 10 jaar op dezelfde grond? Of is dat de grond is dan beetje uitgeput? Nee. Ja, niet uitgeput, maar er zitten bepaalde ziektes in waar die pioenen dan niet tegen. Hoe lang moet je dan wachten voordat je weer... ja, dat weet ik niet goed, maar dat is eigenlijk hetzelfde als asperges, dus die moet je ook nooit meer terug op dezelfde grond zetten, zeggen ze. Maar dan krijg je ziektekiemen en dan moet je niet meer zo goed. Dus, Goed Nicole, dan heb je hier allerlei boeken staan. Ik heb ze ook in het weekend een beetje doorgebladerd. Maar dan kom er al wat bekijken, hè? Vooral die plantenkennis en zo. En je kunt dat natuurlijk naslaan. Het is een soort encyclopedie en zo. Maar er zijn ook wat flesjes. Kun je die eens toelichten hoe dat werkt? Dit zijn tincturen. Dus dat zijn net als deze... licht maar even op gedroogde planten, zeg maar. Dit is dan van de zonnehoed. Oh ja. Dus dan doe je gedroogde delen en die zet je op alcohol, zeg maar. Dus dat is 1 deel gedroogd kruid op 5 delen alcohol. En dan laat je een aantal weken staan, dan zeef je het en dan heb je een tinctuur. Dus eigenlijk extraheer je de sappen, alle dingen? De stoffen uit het gedroogde kruid. Kruid? Ja. Die lossen op in die emulsie van die olie of alcohol? Dat klopt. Maar je kunt ook kruiden op een andere manier, want je kunt hier bijvoorbeeld ook thee van zetten. Dus het hoeft niet altijd op alcoholbasis te zijn. Dat zijn goudsbloemblaadjes. Oh. Gedroogde goudsbloemblaadjes. Bijvoorbeeld die goudsbloem. Wat bewerkstelligt dat nou in je lichaam? De goudsbloem die wordt eigenlijk voornamelijk ook wel gebruikt op huid. Ik heb hem zeg maar thuis op olie staan. Dus dan laat je hem ook een aantal weken staan en dan zeef je de olie en dan kun je dan weer een zalf mee maken om te smeren. Oh, dat gebruik je om zalf? Kruidverzorgend, ja. Maar je kunt er ook thee van zetten. En thee van zetten. En die kun je ook allemaal thee van zetten? Of, nee, dit is echt zeg maar tinctuur om in te nemen. Dat drink je? Dan doe je een aantal druppels, dat staat er dan op, de dosering, een aantal druppels op een glas water. En dat neem je dan in. Ah, ja. En deze kleine flesjes, zeg maar, dat zijn etherische olie. Dat is ook een onderdeel van een plant. Die heeft dat vaak om insecten juist aan te trekken of af te stoten.
Dat is dan een geurende stof, dus die lokt dan insecten of die houdt ze weg. En die hebben ook eigenlijk hun specifieke werkingen. Maar dat is heel erg geconcentreerd, want normaal heb je natuurlijk een plant. En een essentieel olie is maar een heel klein deel daarvan, dus dat is heel sterk geconcentreerd. Oh ja. En dat kun je dan eigenlijk gebruiken, zeg maar, dat kun je diffusen, net als deze, zeg maar. Die doet dan... Ja, laat even aan de camera zien, aan die camera zo. En wat komt daar nou uit? Daar komt de etherische olie komt daaruit, zeg maar. En wat doet dat nou op mijn gemoedsrust? Deze specifiek? Dat is een mix die ik gemaakt heb en dat is de dankbaarheidsmix. Echt waar? Ja, dat zijn een verschillende aantal oliën. Maar heb je dan voor iedere gemoedstoestand, heb jij iets om daaraan te werken? Iemand die bijvoorbeeld hyperactief is? Ja, dan kun je naar rustgevende geuren gaan. En dat is dan van lavendel of kamille. Kamille? Dat kan. En om iemand op te boosteren heb je ook iets voor? Ja, dat kan. Ja, daar kun je ook de zwarte peper inzetten. Oh ja, ja, dat ken ik nog. Ja, maar heel veel spreekwoorden hebben wel met dat soort dingen te maken. Ja, ja. Oh ja, natuurlijk. En opmonterend, ik heb hier ook de mandarijn, die wordt ook heel vaak bij kinderen gebruikt. Is ook wel rustgevend. Rustgevend, maar ook een beetje opmonterend, zeg maar. Dus die kun je dan ook samen met lavendel doen. Ja. En dan, zeg maar, hoe bereiken ze jou nou? Ik kom jou wel eens tegen in de kerk van Sint-Jan Steen. Dan sta je daar met een kraam. Maar wat doe je dan nog meer? Ja, ik heb praktijk aan huis, dus het is eigenlijk... noem even de straat. Dat is Meijstraat 1 in Absdalen. Nou, kan niet missen. Want er is er maar eentje in de Meijstraat, dat klopt. Dat is net bij die rotonde, weet je wel. Dat kunnen ze allemaal vinden natuurlijk. Dat klopt. En dat is natuurlijk op afspraak. Het liefste wel, ja. Dus een e-mail waar ze jou kunnen bereiken. Ja, dat is info@fytopraktijkvevina.nl. Oké. Dus Vevina is mijn praktijknaam, zeg maar. Ja, en je hebt ook een website? Die is nog niet in de lucht, maar... die komt eraan? Die komt eraan, die komt er hou zeker ik je aan. aan, hè? Ja. Helemaal goed. Gino, om even weer met jou verder te gaan. We hebben ook een prachtig filmpje dat ze aan het oogsten zijn. Laten we daar even kort naar kijken. Ja. Er wordt nou gestart, eventjes. Ja. Nou, kijk, vertel. Ja, hier zie je dus... Dit is niet bij mij op het veld, maar ik doe wat loonwerk, zeg maar, voor collega-pioentelers in de buurt. Want zie je, dat is een heel groot veld. Dit stuk is geloof ik 7 hectare of 8 hectare groot. Ja. En die pioenen die oogsten ze net als de kleur zichtbaar is. Een beetje rasafhankelijk, maar... de kleur in de knoppen? In de knop, ja. Dus dat is net als een stukje geel of geel niet, roze of rood laten zien. Dan zijn ze goed en dan moet je zo snel mogelijk van het land af. Maar dus als het regent of niet regent, ze blijven oogsten totdat het klaar is. Zeggen, en moeten ze dan verschillende keren er doorheen? Ja. Dus we kijken, 2 keer, 3 keer? Soms wel 4 keer, ja. Oh. Ja. Dus, en dat is in een periode van 4 dagen of zo. Een beetje ligt aan de temperatuur. Als het ineens heel warm weer is, komen ze allemaal tegelijk. Dus, hoe snij je die af of zo? Of ja, met mesjes. Dus, gewoon een aardappelschilmesje of zo? Ja, ongeveer. Ja. Ongeveer? Kijk, en dan worden ze op de band gelegd? Ja. En dan worden ze met de hand, die worden ze in de kist en dan pak jij de kist op. Het is allemaal handwerk, zie je wel. Ja. Dus, en dan in de kist, en dan is het heel belangrijk dat die kist zo snel mogelijk koud staat. En die koel je dan in jouw fruitkoelers? Ja, die staan nou toch leeg. Dus, 1 graad. Zo snel mogelijk naar 1 graad boven 0. Want hoe langer ze wachten, hoe meer kans op smet en schimmels en noem maar op. Maar nou heb jij een heel sterke koeling, hè? Vermogen van je koelers, hè? Ja, dus, niet bij aardappelen dan... Ja, die zijn meestal, die koelen niet zo diep in. Bij peren, zeg maar, die gaan naar 0 tot wel -1, zeg maar. Dus die hebben een heel grote capaciteit met heel veel wind of luchtplaatsing erin. Ja. En dat hebben ze eigenlijk wel nodig, want anders dan is dat proces gaat te traag, zeg maar, voordat die midden in de kist te koud, of dat moet ook 1 graad worden. Ja. Duurt dan te lang en dan kan wel eens misgaan. En dan komt er een grote vrachtwagen en die komt die kist oplaaien. Is die vrachtwagen ook nog gekoeld? Ja, want zo houden ze, zeg maar, de afnemer, de eigenaar van want ik doe het in loonwerk, zeg maar. Die zit in Abbenes, dus dat is in de Haarlemmermeerpolder. Dus dat is 2,5 uur rijden met de vrachtwagen, soms 3 uur met files en noem maar op. En wat doen ze daar dan? Daar worden ze gebost.
Gebost. Wat is dat? Bossen, ja. Oh, gebost. ik zat al aan een borst te denken. Maar... Gebost, nee, gebost. Gebost. Ja, nou versta ik het. Ja. En dan? Ja, dan gaan ze naar de afnemer. Dus, en dan gaat hij eerst naar de veiling in Hansmeer? Ja, soms. Maar de ene waar ik samenwerk, die heeft heel veel vaste contracten met de afnemers. Ah, ja. Vooral Duitse supermarkten, begreep ik. Oh, ja. En die gaan er dan rechtstreeks naartoe. Nou ja, de overschot die wordt dan op de veiling wel gezet. Ja. Ja, het is een hele mooie bloem, hè? Want ja, ik mocht het genoegen smaken dat ik bij jullie een paar keer op de koffie kwam. Kom eens mee, Jan. En dan hoppakee in die eend en op bossen. Dus ik heb een heleboel bloemen uitgereikt. Er zijn ook wel foto's van en zo. Er zal de redactie nog wel een selectie van maken. Maar ik noemde dan iedereen een kampioenteam. Ja, dat is een grapje van mij, hè. Ik vond het wel leuk om te doen. Ja. Dus heel dankbaar werk, ook voor uit te reiken natuurlijk. Ja, maar bloemen kom je overal binnen, hè? Ja, maar vooral deze. Dit is echt dankbaar werk. Ja, het is ook wel een... je kunt ze redelijk goed bewaren. Of ja, goed. Deze die hebben bijvoorbeeld 8 mei geoogst. 8 mei en we zitten Dus nu op 14 juni. Ja. Dus dat is eigenlijk al bijna 5 weken zitten ze nu in de koeling. En het is nu een uur of 9. Hoe laat heb je ze uit de koeling gehaald? Gisteren middag. Oh, en ze staan nu zo? Ja, dat is echt wel snel, hè? Zeggen, als je nou mensen die pioenen kopen, hoe kunnen ze dan het beste lang laten staan? Moeten ze dan met warm water of met koud water? Of, ja, zo lang mogelijk moeten ze eigenlijk koud, zo koud mogelijk. Nou, ik had een emmer en daar van die koelblok uit de diepvries. En dan kon ze toch best behoorlijk. Ja. En s'nachts, als het dan koud weer was, even buiten zetten. En zo werkte dat. Ja. Goed, Nicole, wil jij nog iets kwijt over jouw kruiden? Waar sta je nog meer, behalve in de kerk in Sint-Jan-Steen? Ga je ook met braderieën meedoen? Of met beurzen in de Dullaard? Ik heb wel op de zelfzorgbeurs in de Dullaard gestaan. Oh ja. Dus dat soort beurzen wil ik wel meer gaan doen, inderdaad. Ah, ja. Ja. Dat klopt. We zijn wel in het zorgzaam ziekenhuis zijn we ook bezig, zeg maar, met deze inhalators. Hè. Dan kun je in plaats van zoiets dat iedereen het kan ruiken, kun je dan persoonlijk ruiken. Dus hier zitten die aroma's in en die... Hier zit ook een aantal druppels etherische olie in, inderdaad. En dan kun je naar behoefte zelf ruiken. Ja. En we zijn nu bezig met om te kijken wat dat kan doen voor kinderen die bang zijn voor operaties. Oh. Dus dat we die een stik geven met rustgevende olie. En dan... Nou, hoe overtuig je nou het personeel van Zorgzaam dat dit werkt? Want het is anders dan slechts maar een tabletje. Ja, dat klopt. Ja, goed, op de verlosafdeling waren ze al jaren bezig met aromatherapie. Oh. Ja, daar staat dan ook zo'n aromalampje, zeg maar, op de bevallingskamers. Dus hier in je voorhand zie ik iets en dan... Daar zit water in en dan worden dan ook een aantal druppels olie ingedaan die en aangezet. Die zijn vluchtig. Ja. En die verspreiden zich in de ruimte. Dat klopt, ja. En dan inhaleren mensen dat en dan gebeurt het wat er moet gebeuren. Ja. Ja. Ja, een geur komt ongefilterd, zeg maar, de hersenen binnen. En dat gaat ook heel veel verder in de hersenen en dan gaat het naar het gebied waar het wat mee kan. Dus of rust geven of... Nou, we hebben ook wel de indruk dat heel veel geneeskundestudenten niet op de hoogte zijn van dit. Klopt dat? Dat zou kunnen, maar tegenwoordig toch komt het wel steeds meer... we zien het ook als een complementair iets. Hè? We kunnen elkaar aanvullen. Ja. Kijk, ik ben geen dokter. En dus we kunnen wel wat voor elkaar betekenen in dat geval. Nou, maar ik denk ook dat er best veel mensen gevoelig voor zullen zijn voor aroma's. Want of dat je nou in de kerk komt of ergens anders, met die wierook en zo, dat heeft toch ook een bepaalde betekenis en uitwerking op de mensen. Ja, dat toch? Klopt. Ja. Verkoop je ook wierook? Ja, die heb ik ook. Ja, dat klopt. Ja. En wat is je voorkeur dan? Is dat... Ja, dat ligt ook aan stemmingen, wat je voorkeur is. Ja. Nou, mooi hoor. Guido, je bent natuurlijk ook volop bezig met Grenspark Grootse Haftingen. Klopt, ja. Kun je daar nog eventjes een sluier op lichten van? Ja, onze filosofie eigenlijk, die we
zeg maar, willen uitdragen is dat zeg maar, een gezonde bodem is de basis zeg maar, van je gezond product. En dat proberen we eigenlijk te bewerkstelligen door speciale producten zeg maar, aan de grond toe te voegen. Dus speciale compost, speciale toevoegingen. Zeg maar. En hoe kom je eraan dan? Ja, we zijn bezig met een bedrijf dat heet Zwarte Specht. En die, Zwarte Specht, ja. En wat doet die? Die heeft speciale toevoegingen aan compost en aan kippenmestkorrels. En we zijn ook bezig met melkzuurbacteriën. En die verbeteren de grond zoveel, de bodemleven en alles, dat zeg maar, die bodem die wordt dan veel gezonder. En daardoor wordt de plant ook eigenlijk gezonder. Ah, ja. En daardoor kan die plant, die groeit ten eerste beter en ook die is meer resistent tegen ziektes. Oh, ja. En dat heb je wel nodig, want een pioenroos is toch redelijk gevoelig voor allerlei schimmels en aantastingen. Ja. En dan die schimmelwerking, die wordt er niet gedaan of voorkomen eigenlijk door een betere structuur van de grond en ook klopt. Door die toevoegingen van de Zwarte Specht. Ja, als je die gebruikt zeg maar, in de bodem, dan zie je zeg maar, dat het... de structuur van de bodem wordt veel beter en ook daardoor zeg maar ook je gewasgroei. Jij gebruikt op een gegeven moment wij, maar wie zijn wij dan in het Grenspark? Want je doet dat niet alleen. Nee, we zijn een paar jaar geleden begonnen. Ik heb samen met Emiel van der Vijver een project aangevraagd. Uit Gouw, die namen, ja. Dat is ook een biologische boer. Ja, die doet meer akkerbouwmatig broccoli en aardappels en noem maar. En sinds vorig jaar zijn er een aantal telers bijgekomen zeg maar, die dat ook gaan proberen. Zeg maar. Uit Oost-Vlaanderen? Ja, uit heel Zuid-Vlaanderen eigenlijk. Ja. Vol verwachting klopt ons hart wat dat betreft. En krijg je dan ook steun van Grenspark Grootschaafdingen? Ja, we hebben een subsidie voor aangevraagd. Dus gedeeltelijk van die producten zeg maar, die zijn dan in de proef zeg maar, gesubsidieerd. Ah, ja. Voor aantal, niet voor 100%, maar voor de helft ongeveer. Voor de helft. En heb je daar resultaten van? Ja, vandaar kunnen we het zien. Maar wij zijn al een paar jaar bezig, een paar jaar proeven aan het doen. En we zien toch best wel behoorlijke verschillen. Ja. Afgelopen jaar behandeld en onbehandeld zat er 30% verschillen. En wat bedoel je met 30% verschil? Ja, opbrengstverschil. Ja. En ook kwaliteit? Kwaliteit was ook, daar hebben we niet specifiek naar gekeken, maar er zat toch verschillen. Dus, Mooi. En natuurlijk, onze filosofie is als de bodem gezond is, dan is de boom en de vruchten die het uiteindelijk oplevert, die zou ik ook eerder eten zeg maar, dan van een ongezonde bodem, zeg maar, omdat dat toch samenhangt. Nou, ik heb ook een keer in mijn eentje op pad met Miel van der Vijver gemaakt. En dat was bijzonder interessant in dat voedselbos, hè? Dus ook de synergie van planten met diepe wortels en met minder diepe wortels, dat elkaar allemaal versterkt. Hè? Ja, het heeft allemaal alles met elkaar te maken. Dus, mooi. Ja. Zijn er nog facetten die wij nog niet genoemd hebben, Nicole en Guido, die wij nog moeten noemen? Ja, volgens mij kunnen we nog uren praten. Ja, gaan we dat doen? Op het terras, bij jullie of bij mij? Gaan we doen? Ja. Guido? Ja, misschien is het wel leuk te vermelden dat Nicole ook met dieren bezig is. Oh ja. Dat was ik inderdaad vergeten te vragen. Want niet alleen mensen zijn gevoelig voor die kruiden, maar ook dieren. Ja, vertel. Dat klopt. Ja, ik zit nu nog in de opleiding kruidengeneeskunde voor dieren. En wat houdt dat in? Is dat weer aan dezelfde academie? Nee, dat is bij de Zilverlinde in Breda. Die is echt specifiek gericht op dieren, zeg maar. Is dat Hogeschool Brabant of zo? Nee, dat is een instituut op zichzelf. Die doen ook natuurgeneeskunde geven en dat soort opleidingen. En zijn dat dan mensen die dierengeneeskunde gestudeerd hebben en kruiden erbij gedaan hebben? Of ja, beide? Nou goed, kruidengeneeskunde is een van de opleidingen die ze aanbieden. Maar we hebben wel ook les inderdaad van een dierenarts die dus allerlei, dus echt wel vertelt. Maar er wordt ook dierenkennis verteld. Dus eigenlijk dat je leert van waar komt de hond vandaan en hoe hoort een hond te zijn of hoe is een hond. En dan vanaf daaruit zijn we eigenlijk te kijken naar problematiek. Dus dat je niet echt focust gelijk van hij loopt met zijn rechter achterbeen. Nou, gewoon een totaalplaatje. Maar dat je echt kijkt eerst van, hoe is de hond en in wat voor omgeving is die en kan die hond zijn? Of, Dus dat je niet gelijk gaat kijken. Maar ik zie ook wel eens een hond gras eten.
Ja. Is die dan goed bezig of niet? Nou, dat kan 2 verschillende dingen zijn. Als die heel jong gras eet, dan is het zeg maar voor de chlorofiel, voor de bladgroenkorrels. Hè. Dat is gezond. En vooral in het voorjaar, er zit heel veel kracht in. En het kan zijn dat het niet lekker zit op zijn maag en dan gaat hij stug gras eten. Want dan kan hij daarna beetje... eventjes overgeven en dan is hij het weer kwijt. Ja. Ja, mooi. Ja. Dus, en is dat alleen voor huisdieren of doe je dat ook voor... Nee, dat wordt heel breed aangeleerd. Zeg maar. We hebben het ook over paarden en over koeien en geiten. Ja. Ja. Dus, mooi. Dus als een paard koliek heeft, weet jij precies wat je moet doen? Nou, als een paard koliek heeft, zou ik toch in de eerste instantie de dierenarts bellen. Maar goed, daarna kun je altijd kijken van hoe kan ik ondersteunen en hoe kan ik het in de toekomst voorkomen dat het gebeurt. Ja, ik ben ook wel eens een keer in mijn eentje op pad achter dierenarts van de Vijver gereden. Ja. En ik kwam tot de ontdekking dat een paard een maagzweer had. Want die werd gepest door een ander paard. Zijn dat stress dan? Stress? Ja. Kan allemaal, hè? Goed, heb ik nog iets vergeten? Dacht het niet, hè? Nee, ja. Nou, hartelijk dank dat jullie gekomen zijn. Ja, ik zeg dat jullie nou een kampioensteam zijn met rozen. Nou, ik ga de kijkers bedanken en jullie natuurlijk ook. Nou, beste kijkers, dat was weer een rondje Zeeuws-Vlaanderen over van alles over biologisch ondernemen, maar ook over kruiden. En ja, alles is de revue gepasseerd. En ik ga er met jullie op klinken. Nu wel water, maar dan drinken we nog eens een keer iets anders erop, hè? Proost, hè? Ja, proost. Ja. Ik heb nooit zo lekker geroken als nou.